De komende dagen gaat de zon uitbundiger schijnen, loopt de temperatuur op, maar neemt ook de kans op een onweersbui toe. Vandaag hadden we vooral in het binnenland met veel wolkenvelden te maken. In de kustgebieden wist in de loop van de dag de zon wat vaker door te breken. Op de weerkaarten kunnen we dat ook mooi zien. Terwijl boven het binnenland veel bewolking aanwezig was en er zelfs nog buien actief waren in Duitsland, de Ardennen en Luxemburg. Was het op de Noordzee fel opgeklaard. En die opklaringen die winnen terrein. Maar tegelijkertijd boven de Britse eilanden ligt alweer nieuwe bewolking klaar. Bewolking waaruit zelfs ook wat regen valt. En dat komt geleidelijk vannacht en vooral morgen onze kant op. Daar heeft de westelijke helft van Nederland mee te maken. En we zien heel mooi een krul met bewolking. Zo op de satelliet. Er ligt een lage drukgebied morgen boven Wales. Met dat lage drukgebied in de buurt vanavond, dus in eerste instantie de uitbreiding van die opklaringen landinwaarts. De wind gaat afnemen, de temperatuur begint geleidelijk aan te dalen. En vannacht kan het landinwaarts toch wel behoorlijk koud worden. Op plekken waar het even goed opklaart, kan het zelfs nog wat kouder worden dan de waarde op de kaart. Een lokale 6 graden sluit ik niet uit. In het westen van het land, minder lage temperaturen. Daar neemt de bewolking toe en vooral morgen valt uit die bewolking ook af en toe eens wat regen. Slechts af en toe komt de zon door en wordt het 18 of 19 graden. In het oosten van Nederland morgen een prachtig zonnige start. En in de middag wat meer bewolking, maar daar kan het dan wel zo'n 22 of 23 graden worden. De komende dagen gaat de temperatuur verder omhoog. Zeker landinwaarts wordt het gemakkelijk meer dan 25 graden. Bijvoorbeeld zondag gaat dat op uitgebreide schaal lukken. Het weerbeeld ziet er over het algemeen heel vriendelijk uit met over het algemeen flinke zonnige periode, maar in de middag ook het opbollen van stapelwolken en die stapelwolken kunnen plaatselijk uitgroeien tot een regen- of onweersbui. Dus hou de komende dagen wel de regenradar in de gaten, maar geniet vooral van het zomerse weer wat eraan zit te komen. Fijne avond.